eigenlijk zo'n ontzettend prachtig hoffelbeeld. Ja, mooi beeld. Mm-hmm. En het was op 2019. Dus wat wil je? Het kon een hoffel zijn. Er was nog geen corona. Er was nog geen, zelfs als het leven aan corona was, hadden nog gedacht, yes, dit. Ja, ja, ja. Dit schip keert, dit keert het schip. De wal keert het schip. En toen heb ik dit gedicht geschreven. Maar ja, ik las het voor in 2022. Er was er heel veel veranderd. Maar misschien dat het ons toch weer hoop geeft. Net als dat is. Dus ik lees het even voor. Fata Morgana, zo zag ik het. De boomgalerij zomert. Honderden vlinders zetten zinderend de toon. Luchtende sferen en de rest van de wereld ontwaakt. De schoonmaker vangt aan. Dode frazen en daze woorden aangaande ons verstoorde leven aan de kant geschoven. Door haast nog kinderen. We poppen zich nu noodgedwongen tot weer groene longen en soeploze oceanen. Geen smog meer, nog stikstof. Maar de blikken gericht op een toekomst zonder logge beloften of knallen voor citroenen. Geen rollende koffers, smoezen en schaamvluchten nog. Een laan lacht ons toe. Een nieuw paradigma klinkt schallend over het in bouwval geraakte touw dat aarde heet. Pasen